Hallo, ik ben Jan de Jong. En ik ben Jaap Hamelin. En dit is een van onze 40 onderzoeken te Bermen. Ja. Dit is zo'n Bermen. Omdat het achterland sterk in ecologische waarde is betaald, heeft de beheerder, het waterschap in Vierland, in 1994 besloten om het aanvankelijke kleepbeheer aan te passen in een ecologisch polderbermbeheer. Ja, ik ben de begeleider van Jan en Jaap. En ik moet zeggen, ik ben heel erg blij met het resultaat van deze jongens. Ze hebben een hele goede veldkennis allebei. En dat hebben ze mooi kunnen gebruiken voor hun profielwerkstuk. Ja, mijn begeleiding die is minimaal geweest. Het resultaat is echt aan hun inspanningen te danken. En daarom feliciteer ik ze van harte met dit resultaat. Dit onderzoek is dus een toetsing van de effecten van 18 jaar ecologisch polderbermbeheer. Maar de resultaten lagen niet voor het oprapen. In de zomer van 2011 hebben we alle onderzochten bermen geïnventariseerd. Bij deze inventarisaties is zowel het aantal soorten als de bedekking per soort vastgesteld. Hieruit bleek dat er geen opvallende ecologische verandering heeft opgetreden sinds 18 jaar geleden het beheer van deze bermen is aangepakt. Er is nog steeds veel onderlinge variatie tussen de bermen. Daarnaast hebben we diverse klepelbermen geïnventariseerd. Hieruit bleek dat er een aanzienlijk verschil is in de vegetatiesamenstelling van enerzijds de ecologische bermen en anderzijds de klepelbermen. In de klepelbermen is de dekking van ruitensoorten aanzienlijk hoger. We hebben van diverse bermen grootmonsters genomen en onderzocht op verschillende chemische parameters. Daaruit blijkt dat het beheer geen gunstig effect heeft op de nutriëntenconcentraties. Zo zijn in tegenstelling tot de verwachting de stikstofconcentraties van de ecologische bermen beduidend hoger. Er is dus geen eenduidig verband vast te stellen tussen de samenstelling van de vegetatie en de bodemkwaliteit. Kortom, het beheer laat veel te wensen over. Maar zeker in contrast met het agrarische grasland en het achterland hebben de ecologische bermen vooral een grote natuurwaarde. Thank you.